Deze week in Limbourgeois de uitreiking van de Mark Cornelissen Award en een culinair pop-up concept met regionale producten in Noorbeek. Hier bij Brightlands in Heerlen wordt gestreden om de Mark Cornelissen Award. Genoemd naar de wetenschapper die op de Noordpool om het leven kwam. Waar het om gaat, dat is klimaatverandering en wat daaraan te doen. Ik ben voorzitter van de stichting Mark Cornelissen Brightlands Award en vanmiddag presenteer ik het programma, ja. Ja, en al vanaf het begin zo'n beetje erbij betrokken? Toch? Ja, eigenlijk wel, maar niet als voorzitter. Ik ben in het begin voorzitter van de jury geweest, dus ik heb wat dat betreft ook het zien groeien. En later ben ik voorzitter geworden van de stichting, omdat ik vond dat er andere deskundigheden in de jury moesten komen. Ja, zo'n prijs geeft ook een beetje het competitiegevoel van Brightlands weer, denk ik. Hè? Ja, dat is ook goed, denk ik. Hè? Het vestigt natuurlijk ook een beetje de naam van Brightlands. Ja. En dat er een competitie-element in zit, dat zorgt er ook voor dat iedereen ook echt gemotiveerd is met een beste verhaal te komen. En ik denk dat dat goed is. Ja, wat ons eigenlijk uniek maakt is dat wij van afvalmaterialen maken wij de meubels. En dat combineren we met een spuittechniek. Dus in de plaats van dat je gaat bekleden waarbij je heel veel afval hebt van het stofferen. Met stofferen de randen van wat je moet snijden en moet stikken gooi je weg. Maken wij het van afvalmateriaal en kun je het weer heel makkelijk repareren, refurbishen. Voor binnen en voor buiten gebruiken. En weer andere complexere vormpjes maken die je met stofferen niet zou kunnen maken. Dus je hebt heel veel andere opties. Dit zijn frisdranken gemaakt van cacao. En als je denkt aan cacao, denk je meestal aan? Ja, dan aan chocolade. Aan chocolade. Dan hebben ze een andere kleur. Klopt, want chocolade of cacao is veel meer dan alleen maar cacaobonen om chocolade van te maken. Cacao is namelijk een vrucht. Ja, en van die vrucht zit vruchtvlees in. En van vruchtvlees kan je natuurlijk sap maken. Er stroomt zo'n 600 miljoen liter van dit sap jaarlijks alleen al in Ghana, waar wij zitten, weg. En dat gebruiken ze niet voor de chocola? Nee, wordt niet gebruikt voor chocola, wordt gewoon weggegooid. Dus daarom hebben wij besloten om het op te vangen, om het te redden. En ten tweede om ervoor te betalen. Wij maken een modulair bouwsysteem om kunstmatige riffen mee te maken. Dus het zijn eigenlijk een soort van betonnen Lego-stenen waarmee je onderwaterstructuren bouwt waar koralen op groeien, oesters, mosselen, zeewieren gaan eraan groeien en krabben en vissen die kunnen daar schuilplek in zoeken. En op die manier kun je eigenlijk beschadigde ecosystemen herstellen. En dat is hard nodig op het moment. En hoe belangrijk is Brightlands voor Limburg? Ja, alles en iedereen is belangrijk, maar toch? Nou ja, het wordt steeds belangrijker. Ja, als je het hebt over wie en wat is Limburg, zeker in nationaal perspectief, maar ook als we kijken naar onze buurlanden en onze directe buren, Wallonië en Noord-Rijn-Westfalen, dan is een goed innovatiecentrum wel heel erg belangrijk. En ik denk dat we met Brightlands echt keihard bezig zijn om ook onze buurlanden te overtuigen dat we heel veel kwaliteit hier hebben. Dat is belangrijk, want er komen ook veel studenten naartoe, maar ook veel onderzoekers. Bedrijven die het interessant vinden om met ons onderzoeken gezamenlijk te gaan doen. Dus ik denk dat het een mooie magneetwerking is voor ons Limburgse land, maar ook ons Limburgse onderzoeksland. Komen we nog een beetje redelijk de winter door, denk ik? Op dit moment zijn de gasvoorraden zijn gevuld. Dat is een heel goed teken. Maar dat betekent wel dat je ze niet leeg kunt maken. Hè? Want je moet zorgen dat ze ook in ieder geval zodanig op niveau blijven dat je het einde van de winter haalt. En dat is een zorg die alle landen eigenlijk hebben en die ook in Europa speelt. Ja. Dus het is vooral belangrijk dat het nog een beetje goed weer blijft. Dat niet alleen. Wat ik erg belangrijk vind, dat is wat mensen zelf kunnen doen. En het valt mij op dat het gasverbruik door consumenten en ook de industrie in de afgelopen tijd enorm gedaald is. Heeft natuurlijk te maken met het goede weer, maar heeft ook te maken met een ander gedrag. Ja. Dus als we willen, kunnen we er wel iets aan doen. Als we willen, kunnen we er iets aan doen. U en ik en iedereen. Dankjewel. Koken met regionale strikproducten is tegenwoordig helemaal hot.
Zo hot zelfs dat er tot en met 30 oktober hier in Noorbeek in een oud klooster een pop-up concept is. Noorbeek op de kaart. We zijn hier op het historische klooster van Hoogkrut in Noorbeek. Eigenlijk precies op de grens tussen Noorbeek en Sleenaken, waar al honderden jaren een klooster is gevestigd. Die rond 1970 is afgebrand en de afgelopen jaren weer opnieuw is opgebouwd. Eigenlijk uit zijn as herrezen. Een pop-up concept, maar wel ook met een achterliggende gedachte. Wat is de missie of de gedachte van het pop-up concept? Zowel Patrick en ik houden ons bezig met de lokale keten, met lokale producten. Patrick vanuit zijn wijnrestaurant en ik vanuit mijn boerderij die we hier in de omgeving hebben, in het dorp. We zijn bezig met hoe kunnen we nou die keten verkorten, hoe kunnen we nou ervoor zorgen dat boeren een eerlijke prijs krijgen en dat mensen lekkere, gezonde en goede producten krijgen. Dus daar houden we ons mee bezig en dat willen we hier heel mooi laten zien en laten proeven aan gasten. Wat voor moois het dorp en de streek te bieden heeft. Koken veelal met producten uit Noorbeek of toch een kleine straal rondom Noorbeek. Ja. Zijn er genoeg producten om daar een mooi creatief menu mee te maken? Moeilijk. Dat is ook onderdeel van het doel van het project. We werken zoveel mogelijk met producten uit deze streek. Het is voor mij een ontdekkingsreis. Oké, wat is er dan allemaal in deze streek? Wat mis ik nog? Ik mis toch wel een beetje biodiversiteit in onze streek. En met dit project is het doel ook wel om misschien wat telers te inspireren om toch eens wat andere dingen aan te planten dan mais of suiker of zoiets. Gasten kunnen hier kiezen tussen een traditioneel menu en een plantaardig menu. Heb je al een beetje het gevoel hoeveel procent dan richting dat plantaardig durft te gaan, wil te gaan? Ja, dat is toch dik 35%. Ja, en ik sta er echt van te kijken hoeveel dat is. Van die 35% zijn niet alleen maar mensen die echt altijd plantaardig eten. Juist omdat we het aanbieden, vinden mensen het juist leuk om te proberen. Oké, wat doet hij dan met dat plantaardige menu? Is er wat te eten of niet? Weet je wel? Maar voor mij is dat een leuke uitdaging.